geluid staat uit, schatje. Nee? Maar gewoon even hetzelfde filmpje. Ja, 1, 2. Het is de man die hier staat in je face, meest gehaat in de gang, omdat ze niet kunnen met dit of dit. Je weet zelf, ben de baas in de race, maar ik sta nummer 1, laat die mannetjes maar zitten. Je kan niet tippen homie, want de skills die blijven bouwen. Het uit de volle toeren, die shit is niet bij te houden. Je kan met mij vertrouwen, want ik spit de stuur. Ik ben fit, ik ben niet moe, want dit is wat ik doe. Hey, ik ben al binnen bro, kijk hoe ik je binnenhaal. Ben te ver voor je, laat je verbaasd in het midden staan. Ik wil voor de finish gaan. Ja, nummer 1, daar represent 8002. Stop niet, ik kan er liegen, maar verliezen is geen optie. Dus zeg maar niet dat jij mij straks kapot ziet. We zeggen hey yo, hey yo, hey yo, ik stop niet. Ik kan er liegen, maar verliezen is geen optie. Dus zeg maar niet dat jij mij straks kapot ziet. We zeggen hey yo, hey yo, die medaille halen, jullie weten allemaal dat ik nu geen genoegen meer kan nemen met de tweede plaats. Jarenlang op nummer 1 staan, ik ben nog steeds de baas. En rappers weten helemaal niet eens meer wat ze zoeken moeten. Alle vakken, slappe zakken, ga maar in je broekje poepen. Ali B doet de route, bek dicht, move je voeten. We moeten stappen maken, en ja, je mag me haten, want ik neem het van je over en ik zal je achterlaten. Niet eens een kleine beetje, verkop je kleine beetje. En valt stil, en is de koning aan de mic, dat weet je. Ali B, uit de weg voor Ali B. Kom ik bij de finish, dan neem ik de tsunami mee. Stop niet, ik kan wel liegen, maar verliezen is geen optie. Dus denk maar niet dat je mij zult komen. Zingen hey yo, hey yo, ik stop niet. Ik kan wel liegen, maar verliezen is geen optie. Dus denk maar niet dat je mij straks kapot ziet. We zeggen hey yo, hey yo. B tot de A tot de B, E, L. Wil je me staan, mami B, E, L. Wat ik speel, geen spel, ik ben tantoe lauw. Dominant op het veld en dominant met jou. Ik heb scheid aan dat. Weet toch dat hij zelf speelt voordat hij mij aanpakt. Wat moet jij nou, grap? Hou je muil, oké? Heb je ooit een voetballer met een stijl als deze? Vecht voordat je waar bent, laat zien wie de winnaar is. Er is maar 1 kampioen en ik laat je zien wie het echt is. Vecht voor wat je waard bent, laat zien wie de winnaar is. Wie de winnaar is. Kampioen en ik laat je zien wie het echt is. Vecht door, niet stoppen, blijf poppen. Je moet de finish halen, je kan niet zomaar stoppen. Ja, iedereen. Dus laat ze één voor stop niet, ik kan het liegen, maar verliezen is geen optie. Dus denk maar niet dat je mij straks kapot ziet. Dus zeg je hey yo. Stop niet, ik kan het liegen, maar verliezen is geen optie. Dus denk maar niet dat je mij straks kapot ziet. Dus zeggen hey yo.